Achter de balie zit al net in meer. De laatste ambtenaren nemen afscheid van een oor. En alleen nog bij het loket Borgenzaken loopt nog 1 paspoort te wachten. De verhuizing loopt op schema. De laatste dozen binnen kleer zetten voor de verhuizers en dan is het helemaal dien. Als ik alles het licht uit, lucht uit en dan is het gebeurd hier. Is het gebeurd? Hoeveel dat? Nou, wel een paar keer vol. Ja. Dat is een lange tijd. Ja, het is een mooi gebouw, mooie gezellige collega's. En hoe lang heb je zelf zitten? In dit gebouw, het zien hier. Je het hier Ja. zitten. En dan komt om Jelvien nog een klant binnen. Hoi, dank u. Graag gedaan. Helemaal super. Ja. De allerlaatste klant hier, hè? Ja, Hoe is het mogelijk? hoe is het? Mijn nieuwe dochter, Amber. Dus de dochter is ik weer identificeerbaar. Ja, we gaan op reis. Aha, Bedankt. We heen? Goed, en wij gaan Majorica. sluiten. Goeie dagen. Oké, tot ziens. Doei. En nadat het loket dichtgescoot is, komt er een eind aan het gemeentehuis in Wietmarsum.